Mami! Mami! Die boekjes zijn allemaal 50 cent. Het leek bijna Koningsdag zondag in Landweert. Veel wijkbewoners hadden hun zolders leeggehaald voor de allereerste garagesale in de Venraayse wijk. Nooit gedaan eerder. We hadden zoiets van, goh, dat zullen we eens gaan proberen. Eigenlijk naar aanleiding dat iemand vroeg van, goh, willen jullie eens een keer zo'n garagesale in de Landweert gaan organiseren? En er zijn Jeroen, die ook in de wijkraad zit, en ik en nog een aantal anderen samen mee begonnen op gaan starten. Veel op de webpagina reclame gemaakt. En dan zijn we in ieder geval vandaag met de garagesale begonnen. Gisteren voor de eerste keer weer de kinderbingo hebben we gehad. Kerstmarkt staat alweer in de planning. Een Sinterklaasmiddag staat er in de planning. Dus we zijn eigenlijk weer volop doende. Officieel konden 130 adressen bezocht worden. En de reacties daarvan waren veelal positief. Heel enthousiast. Ik heb mijn 06 op de site gezet, dat mensen allemaal foto's kunnen sturen. Je wil niet weten hoeveel appjes ik op dit moment met foto's heb staan, die ik straks alweer een keer op de site ga plaatsen. Ja, heel enthousiast. Ook de muziek die we hier er nu bij hebben. Ook heel fijn dat mensen reageren van, oh fijn, ik hoor muziek. Ze komen echt ook letterlijk op de muziek af. Dus ja, heel goed. Een van de jonge verkoopsters was Janne. En zij had veel kleding in de aanbieding. Ik zie dat er ook veel spullen van jou bij zijn. Hoe vind je dat het verkocht wordt? Ja, ik vind het echt heel leuk. Je vindt het niet erg dat het weggaat? Nee. En ga je dan nieuwe spullen verkopen? Ja, zeker. En weet je ook al wat? Nee, dat nog niet. Er waren zondag veel mensen op de been. Een teken dat het gewaardeerd werd dat er weer eens kon worden georganiseerd door de wijkvereniging. Nou, eigenlijk wel heel belangrijk. Voor een x-aantal jaren terug was eigenlijk de wijk werd eigenlijk helemaal niks meer georganiseerd. Inderdaad, met dit groepje waar we nu nog steeds mee zitten, zijn we eigenlijk een beetje nieuw leven in aan blazen gegaan. Wat echt wel heel goed loopt. Morgen hebben we bijvoorbeeld een hippe bingo hier in de wijk. En daar moeten we zelf zeggen van de zaal gaat pas zo laat open. We verkopen maar een x-aantal kaarten. En het is echt vol is vol. Dus rijen staan er. Dus we moeten zelfs nee verkopen. Dus je merkt echt wel dat de mensen er behoefte aan hebben? Ja, de behoefte is echt wel heel groot. Ja. En mensen vinden het echt heel erg leuk. Vrijwilligers is soms wat lastiger. Dat is ook heel eerlijk. Maar ja, nee, het loopt echt heel goed. En alle spulletjes die niet van eigenaar waren gewisseld, konden weer terug de doos in. Wachtend op de volgende editie. Ja, Roman is het wel.